Ik weet maar, maar ik vreeg hoe lang als dit al dost, hè? Ongeveer 24 jaar al achterkwam er. 24 jaar, dat hoort dus een van de slechte liefhebber beste. Ja, dat is opbrengen, ja. Dat is altijd, dat is altijd maar een hele dag wel mij doen, maar dan, ja, elke keer ben ik erbij. Du bent een van de mensen die er eigenlijk ook mee begonnen is? Nee, dat niet. Nee. Ik ben er met mijn 14e mee begonnen en nou ja, toen weet dat 10 jaar of 15 jaar al aan de gang. Dus ik ben er gewoon als licht jonkje bijgekomen bij de groep. Dus, ja, en wat voor aardigheid is dit nou? Ja, die had er gewoon bij, hè. Dat is traditie en ja, klaar, dat is altijd nee, dat mag een knald worden, dan mag het warm bij een weg en dan, ja, dat is gewoon zo, dat is het mooiste even. En dan, ja. Is dat echt een traditie die product voorkomt op een liedse dorp hier in Noord-Eerst-Friesland? Nou ja, hier ben je altijd eerst wel een van de grootste altijd. En in de loop der jaren ben ik gewoon volle meer dorpen bijkwamen. En nou ja, Alex is hier nog een van de liedsten, zeg maar. Maar hier is dan wat met 100 bussen binnen. Maar wij zijn meestal gemiddeld gewoon met 50 bussen om knallen. Dus ja. Hoeveel dames hebben hier rond erin? Ik ga je uit van een jongen die al bij had, een stuk of 10. Dus er komt elke keer wel een paar bij. Dus dat is gewoon een goede zaak. En hoe kan dat dan je zo volle famkes erbij krijgen? Ah, ik weet niet, ze vinden dat misschien ook leuk en ja, dat is alleen maar mooi. Ja, dus, ja, het is net alleen het kabet zetten, denk ik. Hè? Je komt de gezelligheid en nijs zetten en al dat soort dingen wat erbij hebben, neem ik gewoon. Hè? Nou ja, dat krijg je met voetbal. Hè? De tweede helft, dat is het belangrijkste. Hè? Dus van medium tot horen, dan krijg je lekker eten en dan komen de eerste prijskalenders alweer op tafel.